daar was ik er een van. Rotterdamse bleekneusjes, die werden aan het eind van de oorlog werden die uitgezonden naar Friesland, Brabant, Limburg. En dan moest je, dat werd dan aangevraagd en dan moest je voor gekeurd worden. En ik weet wel dat wij in de rij stonden, ik witte kniekousjes aan had en dat er een mevrouw achter ons stond. En dat die zei van, ik snap niet dat een kind daar staat, want ze moet je die benen eens kijken. Ik had vrij stevige benen als kind, maar voor de rest was ik broodmager. Dus, en ik zou ook uitgezonden worden, ik zou naar Ureterp gaan, hier in Friesland. Maar toen werden net de treinen beschoten. En toen wou mijn moeder niet hebben dat ik ging. Dus ik ben niet weg geweest, maar ik was wel goedgekeurd ervoor. Bij ons in Blijdorp is eigenlijk weinig gebombardeerd of geschoten. Gebeurde wel eens, maar niet vaak. Maar in de binnenstad, in het centrum werd natuurlijk wel, want de binnenstad van Rotterdam is praktisch plat gebombardeerd. Toen de oorlog uitbrak en ik zat op een benedenschool en dan had je nog een bovenschool. En toen kregen wij een wenteltrap op school, want dat was veilig als je op de benedenschool en op de bovenschool. Want onze school had oorspronkelijk 1 uitgang en toen kregen we 2 uitgangen. En dan moesten wij van de benedenschool oefeningen doen, want dan moesten we naar boven zo lopen en dan een lange gang door. En dan kon je langs de wenteltrap aan de achterkant van de school weer verlaten. Dat was veiliger, heette dat. Ondanks dat ik nog maar net 5 was, of nog 5 moest worden, kan ik me dat heel goed herinneren. Mijn ledikantje, ik was niet zo groot, dus ik sliep nog in een gewoon ledikantje. En dat stond voor het raam. En toen kwamen de Duitsers binnen marcheren en die zongen daarbij. En ik moet heel eerlijk zeggen, als kind weet je verder niks natuurlijk, maar ze zongen heel mooi. Dat heeft wel indruk gemaakt. En dat werd steeds geoefend en je moest dan met je handen onder je hoofd als het luchtalarm ging. We hadden, tegenwoordig zijn er tafeltjes op school, bij ons waren het bankjes. En dan zat je met z'n tweeën in en als dan het alarm afging, dan moest je onder je bankje gaan zitten met je hand gekruist zo boven je hoofd. Dat was dan veilig. Ik denk niet dat het veel zou helpen, want iedereen had hele dunne armpjes uiteindelijk. Probeer vrede te houden. Maar ja, heb je moeilijk zelf in handen natuurlijk.